Goedenavond. Karin is naar de theaterpresentatie van Doc 6 gegaan. Milicia heeft nieuwe boeken en activiteiten. En Ian vertelt over een voetreis naar Rome. Dit is Dwars door Limburg. Goedenavond en welkom bij Dwars door Limburg. De laatste alweer van het reguliere seizoen. Dames, hoe is het met jullie? Karen, heb je er weer zin in? Zeker weten. Zo meteen alles over het theaterseizoen. Je hebt leuke tips. Ian, je hebt een boek bij je. En Milicia ook. Welkom hier aan de desk voor het eerst hier. Dankjewel. Heb je er ook een zin in? Ik vind het wel een beetje spannend. Ja, maar we gaan haar door deze uitzending helpen. Helemaal goed. Ja. We beginnen met, Ian, met het boek dat jij voor je hebt liggen. Een bijzondere ontmoeting heb je gehad met de Panningse Bea Beumers. Klopt. Zij gaf een lezing bij de Biep in Panningen. Daar was ik uiteraard bij. Ze vonden het zelf heel spannend, maar we hebben haar mogen interviewen. Ze wilden geen opnames tijdens de lezing, is ook helemaal niet erg. Dus we kregen de kans om na de lezing even met haar te spreken. En daar hebben we afbeelding van, beeld van. Want ze heeft een boek geschreven over haar voetreizen naar Rome en Santiago de Compostela. Santiago de Compostela, dat was haar eerste boek en haar eerste reis ook in 2017. Zij kwam thuis te zitten met een burn-out en ze dacht, wat ga ik nou doen? Ze had al wat mensen ontmoet die dat ooit hadden gedaan. En ze was al een fanatieke wandelaarster. De Nijmeegse Vierdaagse, de Kennedy Mars. Dus het fysieke gedeelte had ze echt wel al letterlijk in de benen zitten. Maar door haar mentale gezondheid, die niet goed was op dat moment, heeft ze besloten om Santiago de Compostela te gaan lopen. En nu recentelijk nog naar Rome. En we kennen allemaal wel het grapje, hè? Een cadeautje, een goed reis naar Rome. Maar volgens haar is het echt een cadeautje. En zij vertelt nu waarom. Hoe ben je tot het idee gekomen om zo'n voetreis te doen? Het is eigenlijk ontstaan in Horst. Met een man uit Horst, die ik trof in Nijmegen op de Vierdaagse. Die vertelde dat hij naar Santiago de Compostela ging lopen. Ik dacht, voor mij is dat onmogelijk. En een aantal jaren later kwam ik thuis te zitten. Door omstandigheden. En niet meer in staat om even mee te doen met de omgeving. En ik moest even weg. Het ging allemaal niet meer, het zat op slot. En toen kwam die man uit Horst voorbij in mijn hoofd. Ik denk van, even in verdiepen wat hij bedoelde destijds met ik wandel naar Santiago. En dat verdiepen ging verder tot een resultaat. En ik ben destijds, dus nu 6 jaar geleden, naar Santiago vertrokken met de bestemming Santiago dus. En had jij veel wandelervaring van tevoren? Nogal, ja. Ik heb altijd wel gewandeld. Ik heb veel Kennedy-marsen gelopen. Ik heb 8 keer de Nijmeegse Vierdaagse gelopen. Als er een Panningen de Vierdaagse was, dan liep ik die ook altijd. En dat is voldoende. Dus ik was wel al redelijk getraind, ja. Heel veel mensen die horen dit nu en die zien jou zitten. Die denken, daar hebben ze een auto voor uitgevonden. Ja. Wat heeft het jou gebracht, die tocht? De tocht zelf, ik moest gewoon even weg. En uiteindelijk kom je dan inderdaad, je komt weer terug. En dan merk je dat je weer opgenomen wordt in het bestaan, in het snelle bestaan. Het moet weer allemaal, de tijd tikt weer en de agenda die moet weer bijgehouden worden. En dat wilde ik allemaal niet meer. Ik kwam erachter dat dit het niet is. Dit past niet meer in mijn leven. Dus het moest allemaal veel rustiger aan. Ik had geen zin om met de meute mee te doen. Dan zeg je eigenlijk, het leven hier was zo te snel, te veel prikkels, te veel moeten. Ja, vooral dat ik thuis kwam zitten is in het begin natuurlijk vreselijk. Je bent ingestort en de mensen om me heen hadden ook zoiets van, hè? Zij, altijd zo sterk geweest, maar juist dat gebeurt dan als je altijd maar die 100% wilt halen. En dan stort het een keertje in, ja. En dan merk je ook van, dat wil ik niet meer. Ik wil back to basic. En dat bevalt me tot op nu, bevalt me dat nog prima. Want jij gaf in een lezing al aan van, ja, ik ging altijd voor die 10. En een 10 min was voor mij nooit goed. Nee, was niet goed genoeg. Hoe heeft zich dat vertaald, zeker in die eerste etappes dan van jouw tocht? Had je daar dan hetzelfde streven van dat perfectionisme? Ja, in het begin wel. Dan merk je toch dat 25 kilometer, dat is niet genoeg. Dat moet 30, 35 zijn. Maar uiteindelijk merk je wel van laat het los.
Maar het kost moeite. Als je altijd dat streven hebt gehad met alles wat je gedaan hebt. Het was in de tijd dat ik al handbalde. Ik kon ook nooit zo goed tegen het verlies. Daar had ik best wel moeite mee. Ik streefde naar het hoogste en dat heb ik gelukkig nu iets minder. Ja. Ik wandelde al veel, dus er zit een basis in jou qua lichamelijke gesteldheid. Maar de rest, heel veel mensen zullen zich misschien ook afvragen, een vrouw alleen op pad, is dat veilig? Dat is veilig, ja. Het wordt veilig bevonden, ja. Zelfs een vrouw alleen op pad is... je krijgt onderweg veel meer van mensen terug. Een vrouw alleen laten ze niet zo gauw staan als een man. Als ik aanbel of ik vraag iemand voor hulp, dan zouden ze een vrouw eerder helpen als dat ze een man of een stel helpen. Dat heb ik onderweg wel door meerdere mensen ervaren die dat vertelden. Van ja, jij bent een vrouw. Als jij aanbelt, dan krijg je dat wel gedaan. En zo was het ook. Okay. Je moet wel heel veel je charmes gebruiken, zal ik het maar zeggen. Zo, ja. Maar je hebt je daardoor niet onveilig gevoeld? Nee, nergens. Ik heb me nergens onveilig gevoeld. Nee. Mensen zijn heel fijn gericht naar je toe. En ik heb bij heel veel mensen heb ik gewoon 's avonds aan mogen schuiven en de douche mogen gebruiken. En ze wilden er gewoon helemaal niks voor hebben. Dat hebben ze heel graag gedaan. En ik ben dan ontzettend dankbaar. En dat zijn hele mooie plaatsen en herinneringen die je bijblijven. Ja, dat was Bea Beumers. Heeft ze nou bij mensen gewoon aangebeld en gevraagd, mag ik even douchen? Ja, letterlijk. Want ze heeft zoveel leuke anekdotes en verhalen verteld tijdens die lezing van voorvallen. En je kunt het toeval noemen, maar toeval bestaat niet altijd. Het heeft dan zo moeten zijn en ze kwam altijd weer goed terecht. En ze werd overal warm ontvangen en soms had ze ook zoiets, ik kan hier niet voor niks. Ik laat wat geld achter, de mensen wilden dat dan niet. Dus het was echt super inspirerend. Ze had volgens mij de hele dag kunnen vertellen over al haar ervaringen. Staat allemaal in het boek? Staat ook in het boek, want ze heeft iedere dag een blog bijgehouden. Daar heeft ze een boek van gemaakt. Het is echt heel inspirerend. Je kunt het lenen bij de Biep. Kijk, dus, Kijk bij de Biep. Ja. Dus zou ik ook zeker aanraden. Ik heb het hier liggen. Ik mag er even nog ja, je kunt het natuurlijk ook kopen, toch? En je kunt het kopen bij haar. Zoek haar op de website. Ze is alweer bezig met de volgende plannen. Ze gaat volgend jaar een nieuwe reis maken. Ze zegt ook, je bent dan besmet met het pelgrimvirus, zeg maar. Het is een gezond virus, dus echt heel mooi. Heel inspirerend. En is ook al bekend waar ze naartoe gaat? Ja, ze wil voor de tweede keer Santiago de Compostela lopen, maar dan met toch weer een andere route. En nu, de eerste keer zei ze ook van, ik was eigenlijk nog maar een beginner. Ik heb beginnersfouten gemaakt. Naar Rome toe had ze er al heel veel anders aangepakt, met een tentje meegenomen. Ze wil ook helemaal back to basic en zo goedkoop mogelijk de reis afleggen als een pelgrim en niet als een luxe toerist, zeg maar. Dus daar heeft ze heel veel van geleerd. Ze zegt, ik weet zeker dat ik het, als ik het nu weer ga doen, dat ik het ook heel anders ga ervaren. Dus, maar ze wil liever niet samenlopen. Maar Karin, is dat iets voor jou? Ik vind het eigenlijk iets voor Ina. Ja? Ja, volgens mij, ja. Militia denkt ook... Absoluut niet. Nee? Nee, maar volgens mij, Ien, denk je ook wel. Ik vind dat wel leuk. Ja, ik vind het wel mooi, hoor. Ik heb een rugzak en ik heb ook al een keer een paar dagen gedaan. En schoenen vast ook? Schoenen heb ik ook. En ik hoorde al, zij loopt met 13 kilo. Ik had 18 kilo erin zitten. Dus ja, veel te veel. Dus zij ook dus de kunst van het weglaten en niet van het meenemen. Maar het is heel herkenbaar. Je leeft zo in het moment. Je bent gewoon bezig. Je staat 's morgens op. Waar moet ik lopen? Heb ik genoeg eten? Heb ik genoeg drinken? En waar kan ik 's avonds slapen? Je maakt eigenlijk letterlijk het hoofd helemaal leeg. Ja. Helemaal. Ja. Goh, bijzonder. Ja, mooi. Staat in het boek Lopen naar Rome van Bea Beumers. Dankjewel, Ien. We gaan naar het theaterseizoen. Dat is weer geopend. Of in ieder geval de preview voor het volgend seizoen is gegeven. Ja. Jij ging naar Panningen. Klopt, dat was een paar weken geleden. En er was een bomvolle zaal. En het was een prachtige preview. Met hele leuke voorproefjes. Cabaret, zang. Ja, was leuk. Ik ben er geweest. Oh, was je er ook bij? Ja, zeker. nou. Laten we even kijken hoe gezellig het was. En je hebt natuurlijk ook de mensen gevraagd waar ze naar uitkijken dit seizoen. Veel van jullie, vermoed ik, zijn best veel vaste gasten hier hè, van theater. Roep even, ja ben ik! Ja! Oké, dan weten jullie vast ook al een beetje wat een previewavond is. Maar voor die mensen die er nog nooit geweest zijn. We krijgen previews, een soort van korte voorvertoningen te zien. Van voorstellingen die hier komend seizoen gaan spelen. Oh, nee, dan denk ik, nee joh. Juist klassieke muziek. Nou, dat gaat gewoon over alles. Ja, dat gaat gewoon over alles. Nou ja.
Ben weer bij de Albert Heijn, gewoon bij Albert Heijn. De bonuskaart, je kent hem voor de slimme consument. Maar het is algemeen bekend dat Albert Heijn, die slimme vent, ons meer laat kopen dan gepland. Je hebt je bonuskaart gescand, de korting is maar 15 cent. Waar kijken jullie naar als jullie gaan boeken en zo? Wat vinden jullie belangrijk? Nou, ik kijk vooral ook van waar heeft het publiek echt zin in? Hè? Waar kijken ze naar uit? En ik kijk dan natuurlijk net een stukje verder. Hè, van welke cabaretiers, welke acts hebben prijzen gewonnen. En halen bijvoorbeeld 4, 5 sterren recensies in de landelijke dagbladen. Hoi, mijn naam is Boban. Het werd net al even gezegd. Boban Benjamin Braspenning. Ik ben geboren met een artiestennaam, dus ik moest wel. En ik heb de initialen BBB. Ik heb opeens 17 zetels, ik heb daar helemaal geen ruimte voor. En ik heb een cabaretprogramma gemaakt, cabaret, over woningnood. Ja, ik ben namelijk zelf al een tijdje afgestudeerd, maar ik woon nog steeds op kamers. En dat is niet helemaal wat ik mij had voorgesteld bij het leven van een afgestudeerde. Dus toen dacht ik, nou ja, Boban, dan kun je 2 dingen doen. Dan kun je of op zoek naar een betaalbare woning, of je kunt er een prijswinnend cabaretprogramma over schrijven en dan moet je realistisch blijven. Dus ik ben voor de meest haalbare optie gegaan. Ik heb het Groninger Studentencabaretfestival gewonnen, de jury en de publieksprijs. Je koopt er geen huis mee. Nee, maar goed, dankjewel. BBB vond ik het beste hier. Ja? Ik hou meer van cabaret en ja. Bij ons achter sluit je over, net te veel water, verdruk je voet. Hoe het gebeurt, maak je me klein. Ik loop de bosman aan, tot het eind. En door niet verscholen in het hoge gras. Ik huur ze, maar zien die ik ze nooit. Vol met verhalen van met wie het was. Want je weet, hoe kikkers zien is water. Snapte geen wat ik bedoel. Aan het eind van de paard, zittend op een bankje, bij de kikkerkoe. En voor welke voorstelling gaat jullie hart sneller kloppen? Ik denk van Marlon Kikker nu op dit moment. Ja, zeker. Ja, die was erg leuk. Maar ken je hem al? Nee, ik kende hem niet inderdaad. Ja, maar erg goed en erg energiek inderdaad wat hij deed. Ja, zeker. Erg leuk. Ja. Die van 19 die is niet goed. Die last van de longen ook, net zoals ik nou. Alleen, ja, zij is nou al 7 jaar ziek. Ze is nou 19, ze is nou al 7 jaar ziek. Ja, het enige wat ze nou nog doet is... niet te doen. Om haar lucht, om haar longen te ontzien, hebben we met elkaar. Ik vond Marlon leuk. Die beschreef mijn dochter heel goed met de zucht en het app. Heel herkenbaar. Heel herkenbaar, ja. En wat heeft vanavond op jou veel indruk gemaakt? Nou, vooral millennium tijd eigenlijk. Ik heb zelf zitten we erin in principe. En dan vond ik die jongen wel heel leuk. Wat een hele moeilijke naam, wat een hele lange naam. Dus ik zeg even alleen maar BBB, geloof ik dat hij heet. Hebben we echt mee gelachen. Boban. Ja, klopt. Benjamin. Raspenning. Oh ja, dat was hem, ja. Ja, die was heel leuk. En de 2 blauwe vogels, geloof ik, heten ze. Vinken. Ja, die waren ook heel leuk. Ja, ik hou wel van lachen, dus dat... Ja, hoe is het voor jou, gangmaker van het eerste uur Mr. Utrecht, Henk Westbroek? Nou ja, moet je luisteren. Kijk, vroeger moest je nog daadwerkelijk iets kunnen, maar tegenwoordig kun je knettervals zingen. En dan mag je nog steeds naar het Songfestival.
ik ben heel erg verheugd dat ze er is. Vrouw des Vaderlands, Maxima Zorigeta, wat vindt u van de cultuur? Willem en ik, wij zijn dol op cultuur. Zo was ik gisteravond nog met mijn dochter Alexia bij de concert van Harry Styles. Het was heel groot in Amsterdam, alleen wij konden niet terug met de trein. Dus wij moesten slapen met alle plebs in de Ziggo Dome. Ja. Heel vervelend voor u. Even heel kort, nu u er toch bent. Hoe gaat het met Amalia gezien al die bedreigingen? Amalia is heel zielig. Zij moet iedere keer thuis blijven in een grote kasteel. Zij zou zo graag uitgaan in Amsterdam met haar vriendinnen van de Weight Watchers. Ja. We kijken even naar ons buurland. Philip Geubels, wat vind jij ervan? Het maakt eigenlijk niet uit wat ik daarvan vind. Hè. Of ik nou boos ben, of bang, of blij, of verdrietig. Ik praat eigenlijk altijd op dezelfde toon. Jullie naam wordt hier veelvuldig genoemd als klapper van de avond. Hoe vond je dit zelf? Heel leuk. Ja, het was natuurlijk een avond met heel veel verschillende acts. Dus dan is het altijd spannend wat slaat aan. Hè? Want ja, iedereen heeft zijn eigen smaak. Maar het is altijd leuk als je een beetje de afwisseling hebt van cabaret en muziek. En ja, wij dachten op een gegeven moment, oké, hoe gaat het vallen? Maar we hebben wel een goed gevoel. Zeker, jij zegt onze naam, Gons. Maar er zijn wel veel mensen die ons ook aanspreken. Dus ik heb wel een goed gevoel. Ja, ik heb het ook. Ja. We hebben een geweldige previewavond achter de rug. Ik denk met leuke verrassingen, nieuw talent, prijswinnaars. Ik denk dat je Noop in de gaten moet houden. Ik denk dat je Jeroens Klen in de gaten moet houden. Ik denk dat je Blauwe Vinkjes in de gaten moet houden. Je hebt Marlon Kikken net gezien. Ik denk dat hij de show echt wel stal, zoals dat dan heet. Ik heb er heel veel vertrouwen in het aankomend seizoen. We hebben een heel succesvol seizoen achter de rug. Dus veel vertrouwen het nieuwe seizoen 2023-2024 in. Dries Floris was daar directeur van Doc6. Ja, Karin, wat sprong eruit? De Blauwe Vinkjes horen we? Moeilijk om keuze te maken. Ik vond er echt veel. Ik vond eigenlijk alle 6 wel heel erg goed. En ja, Blauwe Vinken inderdaad ook heel erg goed. Ja, Marlon Kikken heet hij. Ja. Dat was ook echt lachen. En, ik vond de diversiteit, want ja, ik vond ze allemaal goed. Want je kunt slechts, het zijn eigenlijk appels met peren vergelijken. Klopt, ja. En ook die jonge gast, die Boran met die hele moeilijke lange naam. BBB. Ja, ja de klopt. BBB. Je hebt het goed onthouden, ja. En Ben en Flo, ook de klassieke pianisten. En dan een stukje kleinkunst. Ook heel bijzonder. Ja. Jij hebt de kaartjes volgens mij voor alles inmiddels. Nou, ik heb al heel wat besteld. Ik ben echt wel theaterliefhebber inderdaad. En verheug me erop. Er is meer natuurlijk gepresenteerd, of er is meer, staat meer op de plein dan gepresenteerd. Ja, dus, zeker veel meer. Er is ook veel tribute bands en heel veel cabaret, dans, muziek, noem maar op. Ernst Jans, Jamai. Ja. Ze komen allemaal. Ze komen allemaal. Ja. Meer erover volgende week in de theaterspecial. Leuk. Dankjewel, Karin. We gaan naar het boek van vanavond, of de tweede ondertussen al, maar het eerste van jou, Milicia. We gaan het hebben over Vang de Haas. Ja, Vang de Haas. Ik weet niet of jullie daarvan hebben gehoord, maar het is een boek van een dame, die heet Lana Bestersic. Die is in ex-Jugoslavië geboren, net als ik. Dus toen ik kans kreeg over een boek te spreken, dacht ik, nou, dat doe ik wel, want het is wel in Nederlandse editie. Met dit boek, dat is haar debuutroman, heeft ze in 2020 Europese literaire prijs gewonnen. Het is een literaire roman. Waar gaat het over? Het gaat over vriendschap, over volwassen worden in een tijd van oorlog. Maar wel op een hele mooie, bijna vrouwelijke, subtiele manier. Tussen 2 vrouwen eigenlijk. Eentje woont in Ierland op dit moment, Sarah. Dat is een dame uit het boek. En die krijgt op een moment telefoon van haar vriendin van vroeger, Leila. Leila is moslim, Sarah is Servisch-orthodox. Ze hebben al 12 jaar niet elkaar gezien, niet gesproken. En Leila vroeg Sarah om hulp om met haar naar Wenen te gaan om haar broer te zoeken. Haar broer is tijdens de oorlog verdwenen. En in een roman gaat het hele tijd verhaal tussen heden, dus vriendinnen die elkaar zien een lange tijd, met alles wat gebeurd is in hun levens tot dat moment. Ook heel veel verhalen over volwassen worden. Vanaf dat ze 7 jaar oud zijn op school tot toen ze gingen studeren. Dus het is echt heel erg diepgaand, maar wel heel erg mooi. Want ik kom zelf uit de regio. De boeken over oorlog zijn niet altijd even leuke boeken. Dit is wel een mooi boek. Ja. En dus daarom wil ik graag even in aandacht brengen. En wat heeft de haas ermee te maken? Ze begint ook met een stuk uit Alice in a Wonderland. Ook waar het haas komt, de witte haas. Ja. En eigenlijk gaat het ook over een schilderij
ik ga niet veel vertellen. Die door haar broer was ooit geraakt. De broer die verdwenen was. Daar stond ook een haas op. Dus eigenlijk zijn ze op zoek naar iets dat niet meer bestaat. En zo'n metafoor is dat. Ja. Goeie tip, dankjewel. Ja, Vang de haas van, hoe heet de schrijver? Lana Bestersiet, een moeilijke naam. Maar we noteren het. Pelema's Schoon bestaat dit jaar 5 jaar. Klopt. En er is dit jaar weer een peukenactie. Want er liggen nog nou overal peuken op de straten. Heel erg veel. En ze hebben berekend, ik moet even kijken, jaarlijks komen er naar schatting 10 miljard sigarettenpeuken in het zwerfafval terug. En dat is heel erg veel. En Pelema's Schoon, die bestaan inderdaad 5 jaar. Dus ze hebben buiten deze actie nog heel veel andere acties en ook in de andere peeldorpen. Maar de peukenactie is dit jaar voor de 3e keer in Panningen in het centrum. Ja. Andere keer in 2019 en 2021 hebben ze ongeveer 20.000 peuken opgeraapt. Dat is geloof ik iets van 4 à 5 kilo wat het dan weegt. Dus eigenlijk is peuken een chemisch afval. En ze willen daar ook aandacht voor vragen, want ze hebben eigenlijk een tweeledige doel. Ze willen eigenlijk de mensen ervan bewust maken en de gewoonte afleren om die peuken gewoon maar ergens neer te gooien. En ze willen ook aandacht vragen om het makkelijker te maken om, als je rookt, om die peuken ergens dan te kunnen deponeren. Niet in een prullenbak, want dat kan gevaarlijk zijn, maar er zijn heel veel speciale dingen waar je een peuk in kunt doen. Dus dat is eigenlijk ook vanuit landelijk, van peukmeuk was het volgens mij, peukmeuk, is dat ook de doelstelling. Ze gaan 1 juli gaan ze de peukenactie houden. Je kunt nog meedoen. Je kunt je dus nog aanmelden van 10 tot 12. Ze gaan dan ook de eerste rookvrije tegel onthullen. Wat zeggen? Die hopen ze dan in meerdere plekken in Pelema's te doen. De rookvrije generatie bedoel jij? Is van de rookvrije generatie. En wat zit er dan in de sigaret? Wat maakt het dan zo slecht? Daar gaan we even naar kijken. Ja? Waarom dat die zo slecht is. Ja. Karen, let op. Wat zit er allemaal in je sigaret en de rook die je inhaleert? Een van de bekendste stoffen in een sigaret is nicotine. Dit is de verslavende stof en de reden waarom je wilt blijven roken. De stoffen die echt slecht voor je zijn en kanker kunnen veroorzaken, zitten met name in de rook die je inhaleert en komen pas vrij als je de sigaret aansteekt. Bijvoorbeeld cadmium, een zwaar metaal, zit ook in accu's. Mierenzuur, een bijtmiddel dat onder andere ook in desinfecterende middelen zit. Acetonitriel wordt ook gebruikt in insecticiden. Methanol, dit wordt ook toegevoegd aan spiritus. En arsenicum, een sterk kankerverwekkende stof die DNA-schade geeft. Iedere 50 sigaretten die je rookt, geeft 1 DNA-mutatie. Zo'n beschadiging betekent een verhoogde kans op kanker. Daarnaast voegen tabaksproducenten ook honderden stoffen toe aan 1 sigaret, zoals chemicaliën en suikers. Dat doen ze bewust omdat het je anders niet lukt om een sigaret te roken. Het zou te veel pijn doen aan je keel en te vies smaken. Daarnaast zorgen de toegevoegde stoffen ervoor dat de nicotine zo snel mogelijk een prikkel afgeeft in je hersenen. Suikers die worden toegevoegd zijn bijvoorbeeld glucose en fructose, maar ook honing, mais en karamel. Als je suikers verbrandt, komt er ook een stof vrij die acetaldehyde heet. En ook acetaldehyde zorgt ervoor dat de nicotine nog sneller en beter opgenomen wordt in je lichaam. En dat is nog niet alles. In plaats van de tabaksbladeren wordt er voor de sigaret ook restafval van de tabaksplant gebruikt. Of gerecycled tabaksmateriaal, ook wel recon genoemd. Dit zijn bijvoorbeeld sigaretten die over de datum heen zijn. Aan dit recon worden ammoniumverbindingen toegevoegd. Als de sigaret wordt aangestoken, wordt dit omgezet in ammoniak, waardoor de nicotine wederom gemakkelijker opgenomen wordt in het lichaam. Alles bij elkaar is de sigaret zo ontworpen dat je na 7 seconden, na het opsteken van de sigaret, al effecten voelt en er steeds naar terug verlangt. Oh, ja, als je dit ziet, dan zou je het niet meer willen roken. Tenminste. Nee, ik heb hier een lijstje, het is niet te zien voor de kijker thuis, maar er zitten zoveel slechte, ik zal er een paar opnoemen. Ammoniak hebben ze net al genoemd, ja. Aceton, arsenicum, benzeen, butaan, cyanide, cadmium, chroom, formaline, hexamine, methaan, methanol, polonium. Klinkt giftig. Tolueen en vinylchloride. Ja. Er is zoveel troep. En ja, ze voegen het toe. Hè. Ze zeiden al enerzijds de smaakstoffen voor de smaak acceptabel te maken, maar ook alle soorten suiker die ze toevoegen om het verslavende effect te versterken. Maar verder is het veel vulmiddel en bindmiddel
om de check goed te houden. De filter, ja, daar zullen we het maar helemaal niet over hebben. Het duurt gemiddeld 12 tot 15 jaar voordat een peuk verteerd is die je weggooit in de natuur. En waar gooien ze weg? Ja, waar gooien ze? Dat was ik benieuwd naar. Ja, let er maar eens op. Heel veel mensen die hebben dan de sigaret op en die kijken dan zo rond. Vloep, dan gooien ze hem half onder die struik. En die bodem die wordt helemaal vergiftigd. Want er komt regen op, de regen gaat het grondwater in, komt in de Maas, uiteindelijk in je eigen drinkwater. Dus het vervuilt heel erg de omgeving. Dat is echt zeer kwalijk. Los van dat roken slecht is voor de mens, dat weten we allemaal wel, daar wil ik het vandaag niet over hebben. Maar het is ook nog heel slecht voor de natuur. Ja. En Pelema Schoon wil daar nog extra aandacht aan geven. Maar goed dat jij mensen van het rook afhelpt, toch? Dat doe ik ook. Ja. Dat doe ik met alle plezier. Dus als de mensen toch dit horen van... dat je jezelf dan vergiftigt, dat kies je nog zelf voor. Alhoewel, dit is natuurlijk verslavend. En de sigaret zit heel sneaky in elkaar met de verslavende stoffen. Maar ja, dat je het ook nog voor de natuur weggooit. De bomen worden er ziek van, de vogels, de dieren. Iedereen krijgt het binnen. En uiteindelijk ook zelf via ons drinkwater. Ja. En ontstaan ook branden nu met zo'n droge weer? Ja, ook als mensen de peuk weggooien, dan smeult hij nog. Dat is natuurlijk een gevaarlijk iets in deze tijd. Zeker met die zomerse temperaturen van tegenwoordig. Nou, genoeg informatie om er helemaal mee te stoppen, zou ik zeggen. Helemaal mee stoppen en in ieder geval niet meer de peuken... als je dan denkt dat je wil roken... Wat moet je er dan mee doen? Ja, daar hebben ze iets heel leuks voor. Je kunt een peukenasbak kopen voor €5. Dus die kun je bij je dragen en dan kun je de peuk in doen. Ah, en dan loop je niet met de resten en de viezigheden? Of dat loop ik dan de hele tijd zo? Ik heb geen idee. Dat zal wel iets zijn wat je kunt opbergen. Dat denk ik wel, toch? Ik heb geen idee. Ik heb hem nog niet gezien. Ik had geen tijd om op te zoeken. Wat is het nou voor iets? Een zakje. Maar laat ik vooral zeggen, dat is de verantwoordelijkheid van de roker zelf. Dat gaat geen hit worden. Dat klopt. Nou, dankjewel, Iem. We gaan Karin een rondje maken door de theaters. Ik ben Alexander geweest. Nou, daar hebben we heel lang op gewacht. Dat was het eigenlijk. Hoe was het? Fantastisch. Ja, ik was echt heel erg onder de indruk. En ik had ook zoiets van, ja, mensen zeiden dat is heel erg, het grijpt je aan en je moet huilen. Ik denk, ja, ik ga eens een keer gewoon niet huilen, maar het is gewoon niet te doen. Bij welk moment brak je? Ik brak pas op het allerlaatst. Het verhaal even kort, hè? Into the Wild. Ja, precies, Into the Wild. Christopher die gaat zich losfrikken van zijn familie die heel veel eisend zijn. En die gaat op wereldreis. En dus door naar Alaska. Fantastisch. Vertoond door Jeroen, de hoofdrolspeler. Piemans, ja. Ja, precies. En op het laatst is dan komt iedereen op. En die mag ik ook wel zeggen, de hoofdrolspeler. Die haalt het niet, hè. Die vergiftigt zichzelf door giftige planten. En dan dat kleine jongetje, de kleine Christopher, die schudt hem zo wakker. Ja, kippenvel overal. Dat is gewoon fantastisch. Ja, heel mooi. En we zien hoeveel mensen er mee hebben meer dan 100 mensen. En ik vind het ook zo knap ook dat ze het gewoon ook zelf hebben geschreven naar aanleiding van die film. Ja, zo mooi en zo, ja. Zijn het allemaal mails? Niet allemaal. Niet allemaal, nee. Grotendeels wel. Ja. Heel veel wel. Ja, het is echt, het raakt je en prachtige muziek natuurlijk. Ja, Milica, ben je ook geweest? 2 keer. 2 keer? 2 keer, ja. Nou, oh. Ja, dat Wat is echt leuk. Ervan? Ik vond het ook heel erg leuk. Ja, echt ook. Het verhaal ken ik al, muziek ken ik ook heel goed. Ooit naar Eddie Vedder gegaan, juist om dat soort muziek te luisteren. Maar ook het feit dat gewoon zoveel mensen meededen. En het is meer dan toneel. Het was echt ook de moeilijke momenten wat Christopher of Alexander had met de muziek, met de dans. Weegspiegelen, dus echt heel mooi. En ik zie zelfs de schutterij nog. Wat ik ook vond, die ouders ook van hem, weet je wel, die waren eigenlijk, die vader was heel kwaad en zo, maar die onmacht, ook heel erg dat verdriet, dat was zo goed vertolkt, zo hartverscheurend. Ja, ik vond het echt... Ik vond alle gezinsscènes heel erg pittig. Echt komen ze echt naar binnen. Ja. We gaan naar dans toe. Emotion stond ook in het theater in Panningen, een dansschool uit Panningen is dat. Heel veel dansvoorstellingen nu ook natuurlijk en naar de zomer toe, dat iedereen afsluit met alles wat ze het hele jaar hebben geoefend. Hartstikke mooi natuurlijk. Ik was ook al nog bij Parea geweest, ook fantastisch, in Doc 6 Theater. Die hebben ook een hele mooie show gemaakt. En inderdaad dan Emotion, met allerlei soorten dans. Ja, laten we even kijken hoe dat eruit zag.
spanningen. Lekker van alles zien we. Heerlijk. Ballet, we zagen dansjuf Louise ook nog meedoen. Ja, goed hè? Nee, het swingt de pan uit, toch? En ook ja, hartstikke leuk. Al die kinderen die heerlijk doet het bewegen, goed, hè? dat doet het altijd goed. Ja, er was er nog een voorstelling. Vorige week woensdag. Balletstudio Suzanne heeft ook een voorstelling gedaan. Van op blootvoeten tot spitsen. Ja. Dus ook alle facetten, allerlei leeftijdscategorieën die ook met ballet bezig zijn. Ook heel, heel erg mooi. Ja, je was helemaal onder de indruk van de volgende beelden. Kijk mee. Heel mooi. En ben jij dan, ga je er ook nog de vloer op? Ja, nou ben ik wel van plan, ja. Ja. Nee, We gaan het zien. dat is geen meerwaarde. Nee? Maar ik geniet er wel van. Ik heb wel een programmering, in de programmering van Doc6 bij jou opgenomen. Ja. Milica, Komen we ook kijken. 2 activiteiten van de Biep die eraan komen. Vragen aan Hubert Vos Ja. in Meijel. Hubert Vos is voormalig burgemeester van Meijel. En wij zijn bij de Biep in Meijel een reeks gesprekken gestart waar iedereen vragen kan stellen aan mensen die of in Meijel wonen of hebben gewoond of gewoon van Meijel houden. En afgelopen week was het een kunstenares, Nicolien Hendricks, die heeft ook voor Ik ben Alexander wat dingen getekend. En 26 juni komt Hubert Vos vertellen over zijn verbinding met Meijel. Hij was ook nog burgemeester in Asten. In de Asten nog een paar andere gemeentes, dus echt een rijke politieke carrière. Nu zit hij in pensioen en hij is wel terug naar Meijel. Dus, Ja, hij heeft het OLS. de OLS was de voorzitter, klopt. Ja. Dus zeer goede verbinding met Meijel. En ja, we willen gewoon eigenlijk kans geven dat wij laten zien hoe trots wij zijn op ons Meijel. En dat, ja, ik ook vooral. Niet uit Meijel komen natuurlijk, maar dat maakt niet uit. En 26e komt hij van alles vertellen. En mensen kunnen ook vragen vooraf stellen via onze website. Ja. En het wordt een leuke avond. En ter plaatse kunnen ze ook allemaal vragen stellen. Ja, tuurlijk. Ja. Dames, welke vraag moeten we aan Hubert Vos stellen? Wat is voor u pilgeluk? Ja, en in? Ja, ik denk ook, wat vindt hij zo speciaal aan Meijel? Want hij heeft er best een aantal jaren gewoond. Ja, klopt. En nu dus weer. Ja, en nu weer. Ja, daar was ik ook benieuwd namelijk. Waarom kiest hij voor Meijel naar alle andere plaatsen waar hij was geweest? Maar dat hoor ik 26e dus. Kijk. Noteren we. Let wel even op, hè. De lange weg naar Meijel is eventjes uit de running. Ja, En de brug wordt ook nog opnieuw erin getaakt. Dus we moeten even omrijden. Nee, dat is een goede reden om te fietsen. Want de fietsbrug blijft open. Ja, je kunt wel Of lopen ook, hè? Aan de Rome lopen kun je op Meijel lopen. Gezond, klopt. Ja. De tweede activiteit... Tegenlicht. Ja. Tegenlicht is het programma van de WPRO. Ja. Waar ze allerlei bijzondere onderwerpen bekijken en bespreken. Dit was er in maart uitgezonden. Dat gaat over vrijheidsstrijders. Met name over de oorlog in Oekraïne. Wat het doet met buurlanden, met name Estland, maar ook wat het doet met de rest van Europa. En allerlei bibliotheken kunnen ze aansluiten een soort meet-up te organiseren, waar mensen die documentaire kunnen bekijken en daar ook daarna bespreken met onze gasten over wat denken ze over onderwerpen, wat vonden ze over documentaire. En dat doen wij met 3 andere bibliotheken van Limburg in september. Want september is de maand van democratie. Er komen mensen die in Meijel betrokken waren met opvang en hulp aan Oekraïnse vluchtelingen. Er komen zelfs de vluchtelingen ook erbij. En wij zijn in gesprek met een aantal bekende mensen of we ook aan tafel kunnen aansluiten. Maar het wordt ook een interessante avond. Ja. Het is ook in de Binger op 19 september. Ja. Dus dat is de eerste keer dat jullie de meet-up organiseren. Klopt. Hè? Want hij is al heel vaak in het hele land. Klopt. Ik zie hem zelden in Limburg. Klopt. Ik weet het niet of het voor andere Limburgse bibliotheken de eerste keer is. Voor
Bibliotheek Maas in Peel is het eerste keer. Ja. Ja. Goed bezig. Noteren we. Ja, we doen ook ons best, net als die lezing ook. De bibliotheek is veel meer dan alleen boeken. Ja. Dankjewel. Andere activiteiten, van in ieder geval een bijzonder verhaal over een poolexpeditie van Marijke van Lange. Ja. Je begint al te glunderen. Ja, word je daar niet blij van? Eerst die voetreis naar Rome en dan gaan we naar... Verras ons. Ja. Ik zie Karen ook al, die denkt, ik wil ook naar de poolexpeditie. Ik heb het zo warm hier. We maken een uitstapje, want het is niet Limburgs. Marijke van Lange, ik ben er zelf op cursus. Nature Awareness geeft ze. Zij is 46 jaar oud. Zij heeft een eigen wildernisschool. En zij heeft echt een missie om mensen weer te laten verbinden met de natuur. En dat doet ze op heel allerlei manieren. Ze is werkzaam als biologe en als boswachter. En ze heeft haar eigen wildernisschool. En ze heeft al zoveel meegemaakt. Ze heeft ook 4 boeken geschreven trouwens. Over haar voetreis naar Rusland, Sint-Petersburg. Nog een paar andere boeken, maar ook met blote voeten door Groenland lopen. Zij heeft echt al zoveel gedaan en ik vond dat heel inspirerend. En ik dacht, ik ga het gewoon even hier vertellen. Want ze gaat nu dus op expeditie. En ze noemt dat Bomen voor Groenland, want er zit een goed doel aan gekoppeld. Ze wil ook geld ophalen via een crowdfundingactie. De klimaatverandering is in Groenland heel erg merkbaar. Dus het ijs trekt zich terug. Ja. En zij had zoiets, ik wil dat wel nog eens een keer meemaken, die ijsplateaus, maar ze worden minder. Ze gaan 600 kilometer lopen, van oost naar west. Daar is ze nu volop voor aan het trainen. En ze gaan met 5 personen, 4 mannen en 1 vrouw. Zij is de enige vrouw, maar zij gaat ook als enige in de traditionele kleding. Zij gaat echt met huiden die ze zelf gelooid heeft en bewerkt, maakt ze kleding en die beschermen haar tegen de kou. En ze gaan echt want er zijn ook een paar mannen die zijn van de supergadgets, van zo licht gewicht en alles hip en hop, maar zij doet alles traditioneel. Betekent ook dat ze al heel lang bezig is met trainen. Ze trainen bijvoorbeeld met de autobanden achter zich. Daar hadden we eigenlijk een filmpje, maar dat was te slecht van kwaliteit. Maar dan zie je eigenlijk al het verschil, het verschil, de zachte overeenkomst eigenlijk. Het sneeuw en de zand met die banden trekken, want ze moeten de slee metnemen met de spullen. Die weegt tussen de 70 en 80 kilo, dus die moeten ze 600 kilometer meenemen. En zelf trekken dan? Zelf trekken. En je bent zelfvoorzienend. Je bent dus echt, daar vraagt ze ook aandacht voor. Daar geeft ze ook lezingen voor om zoveel mogelijk geld op te halen, om zoveel mogelijk bomen te kunnen planten. En ze hebben eigenlijk het streven om iedere kilometer 1 boom. Dus ze streven naar minimaal 600 bomen binnen te halen. Dat is wel wat, een aantal natuurlijk. Dat is een behoorlijk aantal. Dat willen ze ook met de lokale bevolking daar gaan aanplanten. Dus het is echt een heel nobel streven en ook weer die verbinding maken. Ze is wel eens in Groenland geweest. Ze heeft al eens met die kleding geoefend in Zweden. Maar het is natuurlijk ook zwaar. Het is loodzwaar. Echt loodzwaar. Je moet er echt... als je die trainingen ziet, met zo'n tuigje en dan hangen die banden achter je en dan ga je met stokken en maar lopen. Want het is niet geheel zonder risico, want je hebt natuurlijk met kou... Ja, dan kan het tot min 30 graden worden. Want ze gaan in de zomerperiode, ze proberen in 30 dagen de tocht te volbrengen. Dus er zit wel een strakke planning op. Ze zijn het allemaal heel uit. Ze is al heel lang bezig. Ze krijgt huiden van rendieren die normaal weggegooid worden. Dus ze is ook nog heel duurzaam bezig. Dus die is ze zelf aan het bewerken. Het kost heel veel energie. Komt ze uit de buurt? Ja, ik wou zeggen, ken jij haar? Ja, ik ben bij haar op cursus en ze woont in de buurt van Amsterdam. Dus we zijn flink buiten Limburg vandaag. Kun je dus ook voor zo'n expeditie dan? Nee. Iets anders. De cursus heet Nature Awareness, die ik volg bij haar. En dat heet letterlijk vertaald natuurbewustzijn. Dat is eigenlijk een stuk verdieping van hetgene wat ik al doe met bosbaden. En het is een stukje verbinding maken met de natuur, maar ook een stukje hoe kun je overleven in de natuur. Hou je ons op de hoogte? Zeker. Wanneer gaat zij naar... Zij gaat, ik moet even denken, volgens mij 20 augustus weg. En dan proberen ze in 30 dagen de tocht te volbrengen. Nou, succes. Ja, en als mensen geïnteresseerd zijn, google even op Marijke van Lange. Dan kom je ook bij haar crowdfunding-actie uit. En ze heeft ook boeken geschreven, dus ik weet niet of ze het bij de Biep hebben. Zouden we moeten toetsen. Maar super interessant.
Ja, dank u wel. Wij gaan iets dichter bij huis naar Kessel, want daar werden de deuren opengezet van de verschillende tuinen. Ja, tuinen hebben geen deuren, maar mensen konden gewoon de tuinen in om kunst te bekijken. We staan hier bij Kunst in de Tuin in Kessel. Hallo Piet. Dag, middag. We staan hier in de tuin en er zijn 3 mensen die hier mogen exposeren. Wie is dat nog, naast jou nog meer? Antoinette Kruik, die is met allerlei schilderijen die tussen de bomen hangen. En die gebruikt daar heel eenvoudige materialen voor. Gewoon behangpapier die aan 2 kanten vol schildert. Heel mooie kunstwerken en ja, die hangen tussen de struiken. Ja, bezienswaardig gewoon. Ja. Zeker in deze tuin geeft dat inderdaad wel een heel lekkere sfeer. Ik heb ook wat gedichten gezien. Zijn die van Antoinette of zijn die van jou? Nee, dat is Antoinette. Okay. Antoinette, ja, die maakt ook gedichten en die is veelzijdig. Ja, prachtige werken maakt ze. Die maakt ook, noem het nou, mozaïekwerk. En dan hebben we nog een andere kunstenaar, dat Aafje Driessen. Die staat daar vooraan met die schilderijen. En heeft er maar een paar, maar dat zijn wel moeite waard om te bekijken. Er zijn verschillende kunstenaars die vandaag hun werken laten zien. En dat is alleen in Kessel. En Kesselijk natuurlijk. Ja. Hoeveel plekken zijn er? Hoeveel mensen? 7 tuinen. Allemaal toegankelijk. En de grotere en kleinere tuinen. En allemaal andere soorten kunst. Er zijn 3 plekken waar schilderkunst is. 1 is keramiek, 1 is smeedwerk. Ja, noem maar op. En ik ben beeldhouwwerk. Nou, ik ben heel benieuwd. We hebben zojuist ook even een dame gevraagd van, goh, waar moeten we zeker nog naartoe? En ze gaf niet alleen een tactisch antwoord, ze zei ook echt, je moet niks overslaan, je moet gewoon eigenlijk overal naartoe, want het is overal de moeite waard. Dus wij gaan een stukje verder. We staan hier nu in de tuin in Kesselijk bij Lisette Peters. Lisette, wat heb je de tuin vol staan? Prachtig. Hoe ben je hiermee begonnen? Ik ben handvaardigheidsdocent, dus ik heb de opleiding handvaardigheid gedaan. En keramiek was mijn passie. Dus buiten lesgeven had ik zoiets van, ja, ik wil zelf ook aan de slag. Dus ik ben eerst voor mezelf begonnen en daarna ook nog altijd cursussen erbij gegeven. Ja. Ik heb heel divers werk gezien, verschillende glazuren. Misschien is het ook wel mooi om daar nog even iets over te vertellen. Want welke soorten afwerking heb je van de klei? Ja, daar ben ik eigenlijk ook op de opleiding mee afgestudeerd, zeg maar, om een eigen glazuur samen te stellen. Dus ik doe heel veel met angorbes. En dat weer mengen, 3% oxaanoxide en dan wat koperoxide erbij. En dat weer combineren met een klein beetje blauw glazuur of een klein beetje groen glazuur en daar proeven mee nemen. En ja, dat is eigenlijk, hoop ik altijd dat mensen dat in ieder geval niet na kunnen maken. Want het is heel makkelijk om beelden te zien, even foto knippen en dat namaken. Maar dan denk ik altijd, glazuur lukt toch niet. Dus ja, dat is heel gemeen, maar... Ja. Ja. Ik vind het ook heel mooi als je dan erover vertelt, dan begin je ook een beetje te glimmen. Omdat je dat iets extra's aan elk beeld meegeeft. Echt heel mooi. Dankjewel. Wij gaan door naar de volgende. We nemen hier even een kijkje in de tuin van Annelies Boots in Kessel. Eigenlijk heb ik een klein vraagje voor u. Wat vindt u ervan hier, nu dit hier allemaal zit? Nou, ik vind het wel leuk. Ik doe zelf ook keramiek. Dus als er een kunstgoed in de buurt is, ga ik altijd wel even kijken. Ja, altijd ideeën opdoen, maar ook de andere, van de kunstenaars, dus daar hier in de buurt is ook iemand met smeedwerk en zo. Dus daar gaan we ook zeker even kijken. Ja, ideeën opdoen, maar ook altijd leuk om te zien wat andere mensen maken. Ja. En u weet hoe moeilijk het is? Ik weet hoe moeilijk het is. Soms heb je wat in je hoofd zitten, maar het komt niet door de handen tot uiting. Nee. En dan gaat hij ook nog door de glazuur en dan is het nog weer afwachten? Ook dat. Glazuur is altijd toch wel spannend om te kijken hoe het eruit komt. Ja. Ja. Dat is een andere als die in de bus zit. We staan hier in de tuin bij Frans Schrijvers. Frans, we staan bij een bijzonder werk van je. Ja. En we zijn eigenlijk benieuwd, wat is dit? Nou, dit is een drone. En een drone, die vliegt in de lucht. En daar zijn we allemaal heel bang voor. En dit is een moderne oorlogsvoering. Wij willen die tegenhouden, maar dat lukt dus nooit. Dat is het verschrikkelijke van een oorlog. Je ziet het niet meer, hè.
komt allemaal van boven. Ja. Je Ja. hebt het niet meer in de greep, hè? Nee, ik heb het helemaal niet gegeven, ja. Ja. En dit. Hier in Kessel woonde vroeger een kasteelheer. Er werd eerst het grote berg zand versjouwd door de slaven. Daar werd een kasteel opgebouwd. En toen die kasteelheer er woonde, wilde die nog groter worden als het kasteel. En toen dacht hij dat hij ridder was. En geeft zo'n ridder geen wapen in de handen, dan wordt een dictator. Dat wil ik dan maar zeggen met dit erin. Ja. Dus zo worden dictators geboren. Ja, Karen, het zag er mooi uit. Prachtig. Heb jij een beeld in de tuin? Helaas niet. Nee, maar je zou er wel een willen Ik hebben. zou er wel graag willen hebben, lijkt me wel heel mooi. Ja? Ja, ik heb er eentje. Ja. En wat is dat voor beeld? Ik heb hem 7 genoemd. Er zit een vorm van 7. Die is gemaakt door G. Kessels. Is helaas al een aantal jaren niet meer in het midden. Maar hij deed beeldhouwen. Dus ik heb 1 buiten en 1 binnen staan. Echt fantastisch. Leuk. En Milica? Ik zou ook graag willen, maar dat heb ik niet. Nee. Dat ja. Dankjewel, dames, voor de komst. Ik ga voor jullie knutselen deze zomer. En dan komt er graag. wel wat in jullie tuin te staan. Fijn dat jullie er waren. Dit was de laatste reguliere Dwars door Limburg van het seizoen. Volgende week beginnen we met de Dwars door Limburg specials. En Karen trapt af met een theaterspecial. En wie ontvang je? Arizona Chain, Frans Pollux, Marion Vervoort. Marion Vervoort, Nou. uit Horst. Ja, dat wordt heel, heel erg mooi. Mooi. Die zei ik net al. Klopt. Ja, precies. Tot zover. Dank voor jullie komst. Bedankt voor het kijken voor deze week. Graag tot volgende week.